De skoalle voor speciaal onderwijs de Winget in een Waard had een spoedonvraag inzinnen bij de gemeente Dantemendiel omdat de groen rondom de skoalle hield dit verzakkerd. Het is namelijk zo dat met meer waar, met zware waterbuien, dat dan de tegels, het zand onder de tegels van het plein voortstroomt. En dat er daardoor grote gaten ontstaan bij de fundering en bij de gevel van de squalledel. Deze constructiefout in de fundering speelt al zoen te bouw van het gebouw, Sint-Sienilien. De squallemien-skip wil nou dat de gemeente met een structurele oplossing komt. Eigenlijk in 2016 is er alles een verzoek in gegaan, 2018 nog eens een keer. En elke keer is het maar wat labmiddelen is het verholpen. Maar de constructiefout blijft en daardoor het probleem doet zich ook nog steeds voor. Het aanpakken van het probleem is belangrijk, want de verzakkingen leveren gevaarlijke situaties op voor de squallebaan. Wanneer zo'n stwartbui west had, dan kan er een heel gat ontstaan. Jonken de gevel van squallen, werd er ook dat er diepe gaten ontstaan. En de leerlingen die zullen daarin instappen kennen en zich verwonden kennen. Van de gemeente vregen de squallen een financiële bijdrage om de zaak te bekostigen. De gemeente van Dantemendiel had juist besloten dat ze voor de problematiek €24.000 beschikbaar stellen.